We zijn nu op Hooiberg 98C. De probleem hier is dat ik heb een buurman. Ja, hij is een alcohol- en drugsverslaafde. En ik heb vaker problemen met die man. Want een paar weken terug is hij in mijn huis gekomen, hij heeft geld genomen. Maar achterdeur sluit niet. Hij weet dat. De plaats is van zijn moeder. Zijn moeder is de eigenares. Maar goed. Hij heeft vaker hier ingebroken. Bij alle appartementen heeft hij al ingebroken. Ik ben nu bezig een andere plek te zoeken. Nu, op 23 december, daarvoor hadden ze me al bedreigd. Ze gaan iemand sturen om met me te vechten of wat. Op 23 december in de avond stond ik hier voorop. Er komt een auto daar keren. Die auto gaat voorop parkeren. Die man komt terug. Hij zegt, jong, woont Satis hier? Ik zeg, nee man, geen Satis. Voordat ik denk, slaat die man me, hij rent weg. Vroom. Voordat ik kan reageren, is hij weg in die auto. Ik zei, is goed. Gisteravond weer bedreigen ze me weer. We gaan die man weer sturen. Hij heeft zijn werk niet goed gedaan. Dus nu wordt het veel, meneer. Het wordt veel. Ik ben nu op het punt, ik ben niet bang om naar de gevangenis te gaan of om zelf dood te gaan. Want ik bemoei met niemand hier. Ik ga mijn werk, ik kom thuis. Ik betaal mijn huur op tijd, mijn water op tijd. Een andere ding van dit plek. Hier hebben ze 3 appartementen op 1 meter. Ik betaal 125, 150 gulden aan water voor één maand. En ik woon met 2 mensen hier. We zijn bijna nooit thuis. Mijn vrouw werkt tot 10 uur in de avonds. Ik werk 10, 12 uur in een dag. Snap je? Dus ik ben al moe van de situatie. Ik weet niet wat we gaan doen met deze choller. Ik noem hem choller. In mijn ogen is hij een choller. Snap je? Dus daarvoor heb ik jullie laten roepen. Want ik word constant bedreigd. Ze gaan in mijn huis komen. Ze gaan dit doen. Ze gaan dat doen. En ik woon hier met mijn vrouw. Als ik alleen was, meneer, was ik niet bang. Maar stel je voor, ik werk tot 10 uur 's avonds en mijn vrouw komt 8 uur thuis en iets gebeurt met mijn vrouw. Het wordt nu veel van me. Het wordt nu veel. Dus daarom heb ik gedacht, ik bel jullie. Ik heb al 4 aangiften tegen die man. Ik heb het politierapport zelf bezig. Hij is in mijn huis gekomen, heeft geld gestolen. Dus zo, de moedernaam wil ik eigenlijk niet doorgeven. Maar die man is Victor Ramnout. Weet je? Dat is zijn naam. Overal bekend. Hij heeft daar zelf bij de buurman stroomkabel gesneden. Zodat de camera niet werkt om binnen te gaan. Daar was er een oude man. Hij heeft 2, 3 keer in dat huis, in het appartement gegaan. Enige ding wat hij zegt, sorry ik was dronken. Sorry ik was dronken. Snap je? En het ergste is, na 2,5 jaar heeft hij is hij in mijn appartement gekomen. Maar zelf die avond voordat hij is komen stelen, elke dag komt hij eten bij me zoeken, broer. Elke dag en ik geef hem eten. Soms kom ik 10 uur van het werk, broer, heb je niks gekookt? Ik heb honger. Ik zei, is goed, ik ga nu koken. Kom na een half uur. Dan kom je van me stelen. Nu bedreig je me, je gaat dit doen, je gaat dat doen. Ze zeggen, ze gaan me van het land weghalen. Ze gaan me van Aruba weghalen. Ze gaan me terugsturen. Dus het wordt nu veel. Snap je? Ik zeur niemand, papa. Dat is het probleem.